Het duel in de subtop tussen Volendam en SC Cambuur. Twee ploegen die elkaar haast in de play-offs misschien wel wertje in komen. Twee ploegen ik waarbij je weet dat het kampioenschap op dit stuit te vier fot is. Het is Barto balbezit, Stefano Lili Palli onder de rechterkant van het veld. En de vastzet is goed op Sander van der Streek 1-0. Jochende minuut van de wedstrijd. En het is alweer de Sanche de goal van Sander van der Streek. De assist van Lili Palli en van der Streek. De spits van Cambuur scoort de 1-0. Cambuur is beter, de eerste jaloere. Barto, Jip Stewart, de rechterkant van het veld, werd vastzet. En Van der Streek komt direct te kwaad om die bal erin te tikken. Zo ziet waar de goal wijzen. Dit is een lange bal, Boetenbielt. Een beetje een raar moment, maar Kevin van Kippersluis scoort in de 34e minuut de 1-1. Nou ja, scoort van Kippersluis IJswol. Hij keert namelijk via de voet van Robert Schilder. Heel ongelukkig van Cambuur en van keeper Seinstra in de goal. En zij is de rest dan 1-1. Pietertje in de verhoudings in. Tweede helft binnen beide ploegen wel wat meer onder elkaar wegen. Het is een toekbaltje van Houtkoop op Lili Palli en die zit dan op de lotte. De grootste kans voor Cambuur in die tweede helft. De grootste kans van Volendam komt hier. Dit is Gerry Vlak. Een echte Volendammer. Git Montero voorbij. En het lopbaltje komt er in op de lotte. Want eerst lijkt het wel op. Misschien zit het handje van Seinstra er nog wel aan. Dit is een goede vastzetter. De kopbal van Montero is dan correct net. Op basis van die kansen verdient Cambuur misschien wel een beetje een oerwinning. Maar een leak spul uit bij een directe concurrent om zelfs net verkeerd. Ja, maar teleurstelling zit hem meer in dat we na die 1-0 net het 2-0 maken hebben. Ik vond dus in de eerste jaloere echt grandioos spelen. Voor mijn gevoel hier we zand op zijn balbezit. En wie dien, maar het chinstander wordt we wonnen. Ja, bal wel enigszins. Ik denk dat wij het meeste recht hadden op de overwinning uiteindelijk. Maar we moeten ook reëel zijn dat we een te groot deel van de wedstrijd minder goed hebben gespeeld.